In Moentjesiel is hij een bekende verschijning. Jan Fieten. De 61-jarige Fieten is kachelbouwer, houtkachels. In Friesland staan er een lietse 100 in huiskamers. Jan Fieten komt van oorsprong van Hogeveen. Hij studeerde aan de Universiteit van Delft, werkte in Ljouwert, Boetenpost en Boerum. En wennet in Visvliet. Hij libbet en werkt op de grens van Friesland en Greensland. Fieten is lietse ondernemer, maar benam een uitvinder en plannenmakker. En rint net in het gareel. Nee, ik verkoop hem niet. Nee, ik ben er mee bezig. Ik moet er een nieuwe achterkant op zetten. En, ik ben altijd toeschouwer geweest terwijl ik wel deelnam. Dat klinkt heel dubbel, maar zo is het. En ondertussen deed ik toch mijn ding. Op mijn eigen manier. In mijn eigen wereldje, in mijn eigen droom, laten we zeggen. Dus je zou het misschien kunnen vergelijken met een klein ijsschotje in een enorme oceaan. Die ijsschots die drijft, die kijkt om zich heen en die ziet alleen maar golven en schepen en vliegtuigen. Maar dat aanschouwt hij alleen maar, als verbazingwekkend. En ondertussen drijft die ijsschots toch door die oceaan heen. In een loods in Moentjesiel brengt er het gruste pad van de dagen terug en soms tieren ik nachten om ons in plannen te werken. Op dit stuit werkt hij aan een nieuw soort kachel. Deze die brandt op alle brandbare brandstof. Vloeistof en vast. Rook, en hij rookt niet buiten. Je ziet er komt wel rook uit, maar dat is onzichtbaar. Jan Fieten, de tinker, de uitvinder. Een man die het libbet nevens zijn eigen regels in zijn eigen verhaal. Een libben dat vol is van strijd en dat de laatste jaren een dramatische wending kregen. Want voordat Fieten in Moentjesiel kwam, werken er in Pieterziel. Daar begint ons verhaal. Hier werkt er ons in kachels, maar ik maak het hij oplissers voor grote bedrijven. De zaken rennen goed. In een oud gebouw op een terrein dat vol stiet met kwot. Een grote chaos voor de boetensteender. Maar Fieten viel hem je goed. Ik leef als een vrij mens. En dat doen er niet zoveel. Ik ga mijn eigen gang. En het blijkt dat dat niet geaccepteerd wordt. Een boetensteender, een man die het net van systemen houdt, door ik net in functioneren kan. Dan krijgt er het benauwd. Maar in zijn werk is er goed. Mensen die het met de kachelbouwer te krijgen hebben, ben wel wies met hem. Want anders moeten we dan... Oh, dat is een kar. Van wie is die kar? Die man heeft dat en hij kan veel. Ik heb veel van hem geleerd ook. Maar ja, hij gaat zijn eigen gang en dat kan misschien altijd niet. Hè? Dat is zo'n gevaarlijke voor een kerel is, geloof ik. Dat vind je wel mooi. Ja, ergens wel. Ja, vind ik leuk. Gemeente. Hier in mijn rechterhand houd ik de steen des aanstoots. Ergert u zich aan de buren, ruk dan uw oog uit. Dat is beter dan ergernis. Ergernis is een grote zonde. De steen des aanstoots. Dat giet misschien wel over Jan Fieten. Het is hoe er hem vielt. En toch sloegt er hem ik net volle van aan. Maar zijn hinderke Amber, die het al zegtje hier is, libbet en werkt hij in Pieterziel. Jan zit vol met plannen. Een heel soort plan. Nee, ik leid er niet aan. Ik maak mijn plannen ook waar. Degene die ik uitgevoerd heb ik hier mappen van. Nee. Ik werk dag en nacht om de plannen uit te voeren. Ja, maar dat kan niet allemaal. Want Dat kan allemaal wel. Als ik iemand tegenkom die dat ziet zitten en die zegt, hé, dat zijn goede plannen. Wij gaan jou helpen. Maar ze doen niks anders dan me neerslaan. En elke keer krabbel ik weer uit de nullijn overeind en dan krijg ik weer een opneuker. En die plannen zijn niet persoonlijke plannen. Dat ik miljonair wil worden of zo, helemaal niks. Die plannen hebben te maken met voortbestaan op deze aardbol. Hij had een missie. De vrouw uitsjoertje van zijn visie. Dat het oorsmat en kin. Hier een autootje op zinnenenergie. Zelfs betocht en makken. Op een squalle in Greensland liet er het zien. Geef me gas bij. Ja, maar straks wel.
Je kan wel veel dingen bedenken. Door je eigen zuiveringsapparaatje voor je toiletwater en je douchewater heb je geen rioolrechten meer nodig. Hoef je die niet meer te betalen. Ik ben altijd bezig om met het bestaande links- en rechts technieken, om die te combineren, daar zelf wat aan toe te voegen en dan een werkend systeem. Op het moment dat het ding stilstaat, levert die 24 volt spanning. En dan ligt het aan de intensiteit van het licht hoeveel amperes er doorkomen. 3 maanden in mijn leven heb ik een keer leraar gespeeld. Ze vonden mij geschikt voor leraar, toen heb ik dat eens geprobeerd. En toen kreeg ik gewoon angstzweet, want de vrijheid was totaal weg. Ja, om 8:30 moet je er zijn en om 3 uur ben je vrij. Je hebt 6 weken vakantie. Nou, ik heb nog nooit een horloge omgehad. Ik ben een vrije jongen. Als ik geen vrije jongen was, kon ik ook niet vrij nadenken. Toch doe je dit. Zit er wat idealisme achter? Nee, ik vind het leuk. Ik zie het enthousiasme van de jongens. Dus de manier waarop ik het doe, is totaal anders dan het bestaande systeem het doet. En die jongens, ik zou met geen van de 7 ooit ruzie krijgen. Nee, nooit. Maar dat komt omdat ik heel anders tegenover ze sta. De Ben en de leraar halen op zijn werkplaats West. Ze weten een beetje van zijn ideeën en libben. Eén grote puinzooi. We kwamen daar, dan had hij een erf met allemaal autovrakken en allemaal oude troep, zou ik maar zeggen, koelkasten en alles. Waar hij dan de bruikbare spulletjes weer uitgehaald heeft voor zijn eigen uitvindingen. Ik heb de indruk dat hij een technisch onderlegd persoon is die probeert met bestaande middelen, en dat is dus geen uitvinding, aan elkaar te koppelen, zodat hij daarmee de mensheid kan dienen. Ik denk dat hij heel veel idealen heeft, maar dat hem ook een heleboel dingen bij handen afbreken. Omdat hij of de middelen niet heeft, of onvoldoende voorzieningen waar hij werkt om dat soort dingen te kunnen realiseren. En dat is ik het probleem. Het breekt hem vaak bij de handen na. Maar heeft ze hem zelfs net vanwege hem. Nee, fieten we zinwerken. Terug de gemeente. En de dwarfsgemeenschap, die willen hem erbij hebben. De gemeente is al 8 jaar dwaande met fieten. En hij houdt maar geen belies. Ik hang al 8 jaar aan een zijden draadje. En wat kun je nou doen? Als je er uiteindelijk zat van bent dat je aan het draadje hangt, dan is het of 0 of 100. Er zit geen tussenweg. Het is of ja of nee. Ik wou niet meer in dat grijze gebied hangen. Dan is het of oorlog of het wordt geregeld. Eén van de twee. Ja. Ik zit al 8 jaar in de ellende. Ja. En daar moest een eind aan komen. Hij wil weten wat er rond hij is. En gaat op bezoek bij de burgemeester van de gemeente Zuidhoorn. Doe je gang en dan de trap omhoog? Ja, ik vind het grappig dat je inderdaad uit moet onder dan links. De burgemeester. Oh, u bent de burgemeester? Ja. Dat wist ik niet. Ik heb nog zwarte handen, want ik kom net in de staalfabriek. Ja. Bent u alleen of? Ja, ik ben alleen. Ja, 95. En op welke manier het dus? Nou, dat was een gebouw. Fijn, weet ik niet meer. Dat moest onder de grond. Het smiet net volop. Wol wil Venema op bezoek komen om de boel te beschermen. Wil je officieel gedoogd worden? Of... Als ik een fout gemaakt heb, dan moeten ze mij die toedienen. Dan moeten ze tegen mij zeggen, dat en dat doe jij verkeerd. Dat is nog nooit gebeurd. Ik wil weten wat ik fout gedaan heb. Maar ze hebben wel uitzicht op jouw spullen. Dat hadden ze 16 jaar geleden ook al. Maar het erf is wel iets voller geworden, toch? Ja, dat klopt. Dat is voller geworden met roestvrij staal en onderdelen. Die waren er toen niet, dat is juist. Je komt er niet naartoe, het blijft liggen en je hebt te veel plannen om uit te voeren. Ja, dat is zo. Ik heb er veel plannen om uit te voeren. En dus aan die kant zou je ook iets kunnen doen. Minder nou, plannen. dan moet ik een deel van mijn plannen in mijn hoofd uitschakelen, maar dat kan helemaal niet. Ik krijg elke week 2 plannen erbij, dat is juist het vreemde. Ik ben mijn hele leven met plannen bezig. En die voer ik ook uit. Alleen ik word tegengewerkt in plaats van meegewerkt. Eén keer in de maand gaat Fieten op bezoek bij zijn oude mem. Vrouw Fieten zit in een verpleeghuis en is dementerend. Al gauw komen we erachter dat ik de baan met haar net eenvoudig is. Als ik niet van de grill trek er niet heen. Kom nou. Natuurlijk niet.
Als ik niet van mijn moeder hield, ging ik nou niet naar Hogeveen. Ik verneuk mezelf niet. Ik hou van mijn moeder. Absoluut. Want ondanks alle klappen die ze mij ooit heeft toegediend. En dat was niet te zuinig. Vergis je daar niet in. Was dat echt slaan? Echt slaan. Alles, gloednieuwe bezems, dwars door de midden in één tik bovenop mijn hersens. Onverwachts. Soms van achteren, dat vond ik gemeen. Knijpen en dan fel omdraaien vond ik ook gemeen. Mijn moeder deed soms gemene dingen. Het verpleeghuis. Een nachtmerrie voor Fieten. De vrijheid dat hij zou onhinget is hier 4 te ziekjen. Maar ze maken maar een cirkeltje van 40 meter door die gangen heen. En een enkele keer buiten. En dan denk ik, ja jongens, is dit nou nog een leven na 60 jaar of misschien wel 70 jaar je helemaal lens gewerkt te hebben? Zit je daar wat te hangen in zo'n stoel en ze zetten zwiebertje op de televisie. Ik was erbij. Rare zwiebertje, alsof ze kind zijn. En dan denk ik, jee, nee, wat een wereld is dit. Er juicht een toon, daar klinkt een stem, die gaat door heel Een heerlijk morgen, weer breekt aan de zon. Zo, even mooi zitten. In de zon. Hé, mama. Zeg. Oh, je slaapt al. Ja, dan moet je even rechtop zitten. Zo, dan gaan ze even mooi achterover. Gaan ze even zo. Hoe is het met haar, Jan? Goed. Ja? Ja, de hitte van de zon wordt zo lang. Perfect. Niks aan de hand. Je sloeg mij een keer de bezem helemaal op de kop, dwars door de midden, weet je dat nog wel? Een nieuwe bezem. En toen zei ik, ja, dat kost weer een tientje. Dan had ik iets uitgespookt op school. Toen kwam ik fluitend de keuken binnen, de bijkeuken op de Stationsstraat en het was bam! In één keer een knal, de hele bezemsteel door de midden, een gloednieuwe bezem. Dat weet ik nog. Ik zei, ja mama, kost weer een tientje. Tussen Jan en de vrouwlie is het niet echt goed gaan. De vrijtinker had wel 2 langere relaties gehad en is heid van 3 dochters. En hoewel er officieel nog getrouwd is, wen het er al innig. Fieten vergt volslijne betrouwbaarens en oergaven. Maar ze moeten betrouwbaar zijn, anders ram ik ze zo de deur weer uit. Ik wil het niet. Ik wil het nooit meer meemaken. Ik heb de grootste oorlog gehad. De hel beleefd. En niet alleen voor mezelf, want ik kan er wel tegen. Ik kan er heel goed tegen, want ik heb de hel aan alle kanten vroeger al gezien en nou nog. Maar het gaat om, vooral mijn verleden dan, om de kinderen. Die zijn er dan bij dat je oorlog voert met de moeder. Hè? Per ongeluk. Dat wou ik nooit, maar het gebeurde continu. Ik zei tegen Josje, als we nou ruzie maken, wacht even tot ze meiden slapen. Dan gaan we naar buiten of weet ik waarheen. En dan ging zij gewoon blind door en dan werd ik wit heet. En ik wou niet dat die kinderen er last van hadden. Dat wou ik niet. En toch gebeurde het. De burgemeester komt op bezoek, Likos daar zijn. Jan liet hem roem. Tjim beter wit niet. Als je hier voor het eerst komt, en voor mij is dat zo, Ja. dan moet ik eerlijk zeggen, dan schrik je gewoon. Ja. Dan denk je van, waar beland ik? Maar dat heb ik ook. Als ik dan een dag weg met die truck weg ben, ik heb die spullen weggebracht, ik kom dan 's nachts hier terug. Onvoorstelbare bende is het daar. Maar zodra je dan weer binnen bent en je ziet je eigen spullen, want ik weet precies wat hier binnen ligt. Dat is echt waar hoor. Ik loop blindelings naar een plek waar ik een boutje wil zoeken. Niemand kan hem vinden, ik vind het. Papier, ik weet precies waar alles ligt. En als er dan een ander in rond gaat trekken, word ik knettergek, want ik kan het nooit weer vinden. Maar ik heb hier wel, ik denk wel 20, 30 mensen bij jullie gehad. Met camera, brandweer is geweest, instortingsgevaar, brandgevaar, van alles. Ik zeg, jongens, instortingsgevaar. Ik heb hier 3 keer ben ik 11 meegemaakt van de hele nacht lang. En hoe zou je dat dan uitwinnen willen hebben, zeg maar, met bouwen? Dit was zoals het was. Wat? Dit was zoals het was, alleen dit heb ik nieuw opgetrokken, de voorkant. Die was eruit gewaaid. Maar dat zijn ook met palen, die komen uit Harlingen. Die heb ik uit de zee, hè? Ja.
We doen het zo. We zullen even ook wat afspraken even op papier zetten. Hè, Ja. Hoe het kan. Ja. En Albert moet zich daar maar even mee bezighouden. Ja. En dan moet ik gewoon contact houden. Albert is de contactpersoon. Oh, dat is goed. Ja, Want anders zit je met allerlei andere die ken ik wel niet. Het hebben tussen wezen nog steeds niks. Ik zeg al 8 jaar, jongens, zo is het geval, dat heb ik gedaan, dat was mijn insteek, dat zijn mijn plannen, zo wil ik het doen. Dat heb ik 8 jaar geleden al verteld met die bouwerij en ik heb alleen maar gigantische financiële schade. Als ik voor mezelf zou leven, zou ik hier helemaal niet willen wezen. Dan wou ik weg. Dan ga ik lekker naar een weiland en een eiland en zeg ik, jongen, ik ben lekker egoïstisch, ik verdien €1000, ik vind het best. Zoek het allemaal maar uit. We gaan toch met z'n allen naar de kloten. Maar dat steekt erachteraan. We gaan met z'n allen naar de kloten. Dat is absoluut mijn drijfveer. En ik ben de enige die er tegenin gaat. Je verzet je daartegen? Nee, ik probeer met mijn producten aan te tonen dat het anders moet. Maar ik merk ook, een enkeling pikt iets op, maar ik merk ook dat het eigenlijk geen enkel effect heeft. Dat heb ik gemerkt. Ze willen me juist weg hebben, omdat ze denken van... Ik weet niet wat ze denken, dat hebben ze mij nog nooit verteld, maar ze willen me weg hebben. Dus dat is een teken dat ze dus anti-gevoelens ontwikkelen in plaats van pro-gevoelens. Ik denk dat het kapitalisme, dat is de laatste wereldmacht, dat gekke is namelijk, dat is de enige wereldmacht op dit moment die wereldomspannend is voor het eerst in de hele historie. Dat is nog nooit een rijk geweest wat de hele wereld te pakken had, nu wel. Het kapitalisme heeft zelfs communistische China in de macht. Maar wat komt er voor in de plaats, Jan? Dood. De dood. Gigantische chaos, ja. Kijk, als je de Bijbel leest, dan staat erin dat 1/3 van de mensheid zal vernietigd worden in 1 nacht. De mensen zullen de dood zoeken in paniek en hem niet vinden. Dus het is kapitalisme en daarna Armageddon? Absoluut. Dus we zitten in een eindfase. Een betere vrouw, het grote doel, het sparring van de Ierde. Hij zou het zo graag willen, maar hij viel hem een roppende in de woestijn. De man die barst van de talenten ideeën lieken te verliezen. En dan is er ik nog God, die hem vaak terug te wiest. Ik heb altijd een soort gevecht. Met God? Ja. Niet met Jezus hoor, met God. Hij straft mij op kleine dingetjes. Als ik dan weer een dwarssprong maak, hè, dat voel ik, en dan gaat er iets mis. Dan breekt er of een boor, of de handeling die ik uitvoer, die is dus niet zoals het moet. Een foutje dus. En dan denk ik, hé, wat raar. Dat word ik weer terecht gewezen. Of ik stoot mijn hoofd ineens, weet je wel. Dan heb ik donkere gedachten. En dan denk ik, hé, boem, terechtwijzing. Net een schaap die uit de kudde weggaat en dan de herder die schiet daar met de katapult een steentje op zijn hersens. Tong, en de schaap vliegt weer terug. En dan komt de zwartste dag uit Vieten zijn lippen. Een nachtmerrie komt uit. Pieters ziel baant. Het is gebeurd, jongen. Ja. De uitvinder is aan de bliksem. Hij het in de gaten? Ja, ik heb het in de gaten. Het is niet te geloven wat hier gebeurt. Je was er niet bij, hè? Nee, ik ben bedonderd, man. 5:15. 5:15 schijnt het al te branden. Ik snap er geen zak van. Ik ben vanmorgen om 6 uur weggegaan. Alles afgesloten. Net als altijd. Koffiemachine uitgedaan. Alles. En ik krijg een telefoontje om 5:15 in Zoutkamp. Jan, die hele tijd. Ik denk, die man is schizofreen. Ik denk, die hallucineert. Jongen, dat ken hij. Hij zegt, alles is plat. De vlammen staan 100 meter, 20 meter in de hoogte. Dat is mogelijk. Ja, hoe is het mogelijk? Ik weet wel hoe het mogelijk is. Wat dan? Hoe dan? Ik heb weer 16 jaar tegen de duivel gevochten, jongen. En ik heb het verloren. Want je verliest het altijd van de duivel. Heb je dat in de gaten?
Dat is de achtergrond van het verhaal. Wilst er al dwaande wie te verhuizen naar het Frieske Moentjesiel, giet alles wat er opbouwd had verlen. En ik het hinderke amber komt om in de vlammen. Waar is Amber, Jan? Goed. Die ligt hier, jongen. Hier. Ja. Ja, echt waar. Wat wil jij dan, kerel? Godverdomme, doe toch niet zo stom, man. Ja. Ik kan het niet geloven, man. Ja, niemand hier, daar ligt hij. Ik kan het niet geloven. Daar ligt hij. Dit is hij. Zie je hem? Tegen het hek omhoog. Wat wil je nou dan? Hier ligt hij. Geroosterd. Arme beestje. Hier ligt hij. Kijk dan. Zie je nou niks? Ja. Nou dan, godverdomme man, doe dat nog. Je krijgt aan je kop, man. Burgemeester Venema komt del. Ik was in Munnekezel. Oh, je hebt hier geen bedrijf meer, hè? Nou, ik was bezig aan het verhuizen, ja. Ja. Ik was vandaag keihard aan het werk in Munnekezel. Ja. Alle papieren weg. Nou, je hebt het Ja, ik heb wel gezien, ja. Alle uitvindingen weg. Ja. Stukken stapels papier. Ja. Encyclopedieën, technische encyclopedie, ja. boekhouding, alles weg. Vreselijk, Paspoort, hè? alles weg. Ja. Alles gewoon Vreselijk, weg. ja. Ik heb alleen de oude dag nog. Paard dood, ligt hier, helemaal verbrand. Oh. Kleine peertje. Staat hier al 16. Ja, ik ben er toen geweest. Ja, jij hebt gezien? Ja, ik heb gezien. Ja, die wou nou, die doet er zijn eigen toon bij die open. Ja. Ja? Ik ben trouwens, je bent een toffe kerel En trouwens. onderdak voor Hey, vannacht. want ik vond het tof dat je bij me langs kwam toen. Ja, natuurlijk. Ik ben kapot, man. Ja. Ik ben kapot. Ja. Echt waar. Ik ben helemaal in de Ja. kloot. Alles is voort, neert had er meer. Een van de zwartste periodes in zijn leven zet in. Fieten balanceert emotioneel en geestelijk op de aargroen. Hij valt jipper en jipper. Fieten is ervan overtuigd dat de brand onstutsen is, maar dat is niet bewijst. De groen in Pieterziel is in juni 2009 onkocht door de gemeente. Er mag net weer opbouwd worden. In Moentjesiel kroept de kachelbouwer weer heel stadig uit het Djeppedal-waai. Nou, een peri later, had hij de zaken weer wat op wadder. Bouwt weer nieuwe kachels in zijn nieuwe loods en zit weer vol plannen. Ja, die brand, dat is op dit moment voor mij een boze droom. Dat deed zeer, dat kun je je niet voorstellen. Van binnen, dat is niet voor te stellen, dat kun je ook niet uitleggen. Dat deed verschrikkelijk veel pijn, onvoorstelbaar. Maar dat is weg, die pijn is weg, gelukkig. Ik heb 10 maanden daarna, heb ik elke dag en nacht pijn van binnen gehad. En dat verlamde je gewoon, je kon niet eens meer lopen. Het was net of er zand in je bloed rondstroomde. Zand, het schuurde. Door je hele lichaam, van binnen. Maar dat is vanzelf weggetrokken, gelukkig. Daar heb ik niks voor hoeven doen. Dat is gewoon de tijd heeft dat opgelost. Toen ik weer vol gas met de kachels bezig ging en dat oude gevoel weer terug kreeg. Want als je kachels bouwt, dan moet je, dat gevoel moet ook kloppen. Als je het gevoel er niet bij zit, dan kun je het dus niet eens maken. Dat wil niet. Tenminste, ik niet. Dus het oude gevoel dat is weer teruggekomen. Dat heb ik nou ook weer. Ik ben nu helemaal fit. Ik heb nergens last meer van en ik heb weer helemaal naar mijn zin.